Ons staan nu hier op Eren. Dat is ons wilsplaats. Ik is nou vanaf april die jaar is ik werkzaam hier. Ons was een groepje mensen wat genomineerd en ik was van een van die gelukkigen wat die werk had om achter ons wil te kijken. Ons gebruikt die GPS om die data hier op te leiden. Zoals onze soort dieren wat we had, ons heining, ons plantengroei wat we hier zo had. En dan vatten ze dat weer terug, dan gaan lijsten het af op je computer. Ja, en dan die 4 jongmannen wat hier in de achtergrond staan, dat is van ons jeugd. Wat nu opgeleid is om met die cybertrekkers samen te werken. En ons is baie trots op hulle en ons wens vir hulle 'n goeie toekoms vir vorentoe. Ons pas eintlik ons groot wild is blauwe beeste, gemsbokke en rooiaardbees. Die cybertrekkerwerk is my belangrik want ons meer in die bos en in die natuur die wild. Hier groeien verschillende plantsoorten hier zo. Boskreeën maar. Allemaal is hier. Daar is van alle wat in het park is, wat een beetje belangrijk is. Maar zoals koegap, zwartstorm, kamagoegoed, die kreeën is hier zo. En dat is deel wat onze voorouders gebruikt hebben, als die medicijnen. Over David is ons geneesheer en hij is na de oorlogsjaren, heeft de oorlog gebleven. So. Ik denk dat het was voor hem bij harde werk om die positie te krijgen als leider van de Bushmans. Die werk klinkt makkelijk, maar in de achtergrond is het hard voor hem geweest. Dus ik ons waarderen hem en ons respect hem als ons leider. Kom je cyber en de GPS voor mij belangrijk is, want die data wat is opleidt, gaan ons terugvatkantoor toe, dat het op je computer. Zoals hier navorsers komen, misschien wat kan van planten, van navorsing van planten doen, kan hulle ons wel hulle wys die soorten planten wat ons hier zo had en de medicijnen wat ons hier. Dat is ook om je cyber ranger werk voor mij belangrijk. Dan loop meestal eens achter. Die is ons kameeldoringboom. Van zijn wortels ook maken we die kiris om mee te stap. En hier is zo iets wat ik hier zo zie, dat is die springas. Hij snijdt die gras zo af. En hier is van zijn drollen, zijn mis. Maar ons jagen hem ook in die nacht vooral van zijn velletjes is goed om riempjes mee te breien. En ja. Dus ons nog verder nog stappen, zien wat alle planten is in ons veld. Die is geelslang. En hij is hier gekomen. Dat is een redelijke vaarspoor. Ja, dat is die Kaapse, de cobra. Maar ons noemen ze maar hier, bij ons noemen ze hem die geel slang. Zo heet nog een jag. Dat is die spoor. Die spoor. En je kan zien, hij heeft aan die kant toe, hij heeft zo beweegt, want in die gras heeft hij vorentoe beweegt. Zo nou daar zien de mensen in wat richting heeft hij gelopen. Die is nou die duivelsklauw. Dat is een type wortel wat is ook grauw en een beetje mal en hij brengt ook genezing voor een mens. So nou die wortel is maar hier onevers. Van nou die klauw ligt hier zo, hier kan je nog zien, hier is nog die droge blaren. So nou die plantje is net hier rond nabij. So dat is nou die duivelsklauw.
hy haak vreeslike mense, hy sit vas. Onze GPS werkt met een satelliet. So, voor die mensen wat die weten, kan je zien waar ze die planten. Ja, mijn grootouders, zoals die voorvaders, hebben die plekken gebleven. Paar van hulle, en zelfs tot bij die klip, dan in de grot, tot bij die kuis. Sommige keren hulle daar ook nog gebleven, maar de meeste van de tijd is het, ze bouwen zo'n grashuisje, dek om. En zolang ze hulle daar in de area blijven, gaan hulle in de gras daar te blijven. Hierdie rotsskilderytjie hier so op hierdie klip. Ek sien hy is van breinverf gemaak en extra bietjie donker breinverf. Swart pelletjie daaronder wat wys. Daai kan so, dit wil vir my sê, my verbeelding is in daardie kant. Wys hy daar's 'n voelnis. So diese voelnis, jy kan selfs sien onder 'n paar gate waar hulle in woon. So die klippietjie wys vir ons dat daar in jou regterkant sien jy die voelnisboom. So hy dui aan. Daar waar water is lewe, so die dijk kan dus op, so je ziet